Een blaak wie meester Jan in de rekenles. Heeft ook weer bij het antwoord, ik goed mijn best. De ermkes in de loop, ik zag al dat ze niet goed zelf. Zal ik het toch maar zeggen, want 1 en 1 is 11. Ik ben een tel al jaren kwijt. Kom hoe die 11 de ganse tijd. Als de achter aan de riet, telkens opnieuw. En kijk ik nog dan zien geheid, de wiezel zelf op elke draai. En ben ik even neem ik zelf, tel ik wie zelf. Ja la la la, ja la la la. Ja la la la, ja la la la. Ja la la la, ja la la la. La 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 la. Jaren later 2 keer erfzak model is toch goed. De geest naar dokter Frans, die kiekt ik nog en met die bloed. Ik vond de dominere man en zag toen in zichzelf. Dat ding klopt en meter was hij daar voor 11. Ik ben een tel al jaren kwijt. Kom hoe die 11 de ganse tijd. Als de achter aan de riet, telkens opnieuw. En kijk ik nog dan zien geheid, de wiezel zelf op elke draai. En ben ik even neem ik zelf, tel ik wie zelf. Ja la la la, ja la la la, ja la la la. Ik vroeg toen maar de woordzegster, die zag het is een feit. De pistol mij geboren, tel erop dat het niet u voor